Nee, het helpt niet mee aan de zeker niet opstaan. We hebben vandaag een deel van iemands lever afgehaald, waar een gezwel in zat. En het blijkt dat het voor het eerst in deze regio is. Dus dit is een primeur voor het HOH. Ik werk hier nu 9 maanden, 10 maanden. Maar ik ben vroeger al veel in het HOH geweest. In het kader van omgekeerde uitzendingen voor andere operaties. Nu ben ik blijven hangen. Technisch is de operatie perfect gegaan en de patiënt waarom het ging was gezien bij een van mijn collega's. Die heeft de indicatie gezien, een van de maag-darm-leverdokters. En gezegd, we gaan die patiënt denk ik uitzenden naar Colombia. En toen heb ik gezegd, dat lijkt me niet echt nodig, want ik doe dit al 30 jaar. En nu dus ook op Aruba. Bij deze operatie gebruik je een aantal apparaten die we hier als standaard hebben. En het nieuwe wat we nu hebben is een apparaat wat gebruikt wordt door neurochirurgen en door leverchirurgen. Eigenlijk uitsluitend die 2 categorieën, want je gebruikt dat apparaat om het leverweefsel langzaam uit elkaar te trillen. En de neurochirurg gebruikt het om zijn weg te vinden rond tumoren in het brein. En het is exact hetzelfde apparaat, dus ik was heel blij dat het hier is gekomen. Voor de neurochirurg eigenlijk, want nu kan ik hem ook gebruiken. Wel, awe tapo eigenlijk un logro atrobe ding hospital, sobre awe para promover viajar nos para operar un paciente com un tumor na sua igra, com aparato novo speciaal besteld door de collaboratie com nós temos com Utrecht. Nós temos aparato que não com trilling bovenop corta, certo weefsel de curva de gente e aparato que wordt usado também para neurocirurgia. Dank aan Dr. Jan Ringers, die eigenlijk een chirurg gespecialiseerd in terreno di igra, pancreas e transplantatie di igra também na Holanda. Com nós porasi operação aqui não 5 maanden patiënt afo. Het apparaat aqui eigenlijk een samenwerking die toerhinde com a logra para nós apparato que não, um apparato com para Caribisch gebied único e com nós podemos mais operação usando o apparato que junto com o Dr. Ringers e com a assistência de Dr. Smith também e full team eigenlijk die elkaar para logra para operação aqui vira sucesso aqui na Aruba. De apparatuur, de Sonopet die we vandaag voor het eerst gebruikt hebben, is een ontzettend mooi apparaat. Wat ons echt helpt in grotere chirurgie. Wat we eigenlijk primair hebben aangeschaft met dank aan de AZV en met name ook door de samenwerking met UMC Utrecht voor de neurochirurgie. Maar nu ook voor de chirurgie kunnen toepassen. En ik denk dat dat een enorme verrijking is van het specialisme. Ook ervoor zorgt dat we hier op het eiland meer kunnen doen. Minder uitzendingen, veel beter voor de patiënt. En dat we hiermee ook echt weer een slag slaan in de versteviging van onze zorg voor het eiland en met name ook in de regio. En daar ben ik heel blij mee. Ik ben blij dat we zover komen, dat de samenwerking die we hebben goed zijn en dat we ook met elkaar elke keer weer een stapje verder komen in een nog betere zorg voor Aruba.